Waar bloot bij u en waar giet naar huis? We zijn op weg naar het Fries Museum. Er zijn nog 20 kandidaten en alle jaar maakt ze kans om de beste amateurkunstenaar van Friesland te worden. Vlien Wieke kon ze haar werk nog van huis maar nemen, maar dit keer moet ze hier aan de slag. En daarvoor sluiten we ze op. Dit is Muze. De beste amateurkunstenaar van Friesland. Die eretitel leidt kleer voor de winnaar van Muze. In september dit jaar wordt het nieuwe Fries Museum openen. En de Muze-winnaar krijgt bij die gelegenheid een eigen expositie. 200 kunstenaars hebben haar aanmelden voor het programma. De beste 50 daarvan mochten vorige week haar werk inlitten onder de jury. Die stuurde in één dag 30 kandidaten naar huis. Maar het zit een beetje tussen de Ive en... Ja, precies. Dit zou voor mij zeker een twijfel wezen. O jee, één foutje weg. Ik vind het wel heel leuk dat dit erbij is, maar ik vind het ook wel heel erg verrassend. Nou ja, ik moet hier natuurlijk wel heel erg over na gaan denken hoe ik dit ga overtreffen. Je blijft kijken. Ja. Je blijft gewoon de hele tijd kijken. Ik zie Joren weer weg. Oh, maar prachtig. Ja. Oké. Ja. En dus binnen er nou nog 20 man bij is. Maas betiert melden ze haar weer in het Fries Museum. Zonder te weten wat haar aan te wachten zit. Ze zullen Azen een nieuwe opdracht krijgen, maar weten net wat voor. Maar dat ze het onder bak matten is wel duidelijk. Net een gek idee dus om even moed in te drinken en om nog wat na te praten over Feline Wieke. Lijst ik nog tarret op Joert? Voorbereid op je? Ja. Ja, ik heb zelf een krukje metgenomen. Ik denk eigenlijk met staansteus. Het houdt nooit heel lang vol, dus ik heb een krukje metgenomen. Maar helemaal niks dienen om creatieve proces op gang te brengen? Jawel, Of... ja, nee, maar ik heb wel een beetje nagedacht natuurlijk. Oh, vertel. Ja, ik kan me zo voorstellen dat jullie vragen van wat ga je doen met de expositie, zoiets. Dan heb ik wel leuke ideeën. Wat voor ideeën? Ja, dat kan ik nou natuurlijk niet vertellen met al mijn... Welkom alweer hier in het Fries Museum. Vlien Wieke kon je hem eigen werk meenemen. En dat hij hem in alle rest, in alle ruimte maatje kan. Maar hem eigen materiaal. Kan een tafelstreffer westwijzen. Maar wij willen graag Joert zien, dat je hem dat Joert hier kennen. Vandaar dat de opdracht is... maak je een ontwerp van een kunstwerk, maar als thema ik, hier. En dat maak je hem dwam met het materiaal wat hier zit. Je maakt het Fries Museum net verlitten en je krijgt 3 hele uur de tijd. Dus binnen die tijd moet het klaar wezen. Denk erom, de jury zal vooral zien naar het idee, dus net zozeer naar de uitvoering. Maar het gaat erom dat wij een beeld hebben van hoe rint dat creatieve proces bij je. Dan zoek, zei ze. Dan gaat de tijd nou in. Succes! In 3,5 uur een ontwerpmaatje van een nieuw kunstwerk. Dat is net volle tijd. En de materiaalkeuze is beperkt. Voor gewoon deelnemers zult een helse klus worden. Hoe redt Biggelix een kok hem je mij? Nou ja, ik kon wel mijn creativiteit erin kwijt, want ik dacht van ik ga gewoon een leuk gerechtje maken. Alleen van de materialen die ze beschikbaar hadden gesteld, dus dat vond ik wel leuk. Denk je dat dat sterk genoeg is? Dat weet ik niet. Ja, ik denk het wel. Ik weet het niet. Sjoerd is voort aan het knippen en plakken. Maar Boukje komt minder makkelijk op gang. Nou ja, omdat ik samen begin, dan ontstaat er wat. En meestal wordt het dan, verbeeld ik mijn gevoel in het beeld. En hoe ik me dat op dat moment voelde, wie echt zo van... Oh.
Welkom op mijn domein. Sinds ik hier werk heb ik iedereen van je enorm verloren. Want eerst altijd dwaande mij glas- en loodachtige schilderijen. Nou, op een gegeven moment was ik helemaal gek van die lijntjeloeperij. Ik denk, nou, en ik van portretten, mijn gezichten, mijn neuzen, egen, moelen. Ik was er een beetje gek van. Iedere keer weer een gezicht met 2 egen in de neus en moelen. Toen ben ik meestal schilderen, alleen zonder identiteit. Maar het nieuwsgierigste hier van het meisje van dit werk ontdekte ik, vond ik de achtergrond, de ontjouwing. En ik weet altijd helemaal niet van de landschapsschilderijen. En nou ja, toen ben ik volle meer naar die achtergrond dagon. En eigenlijk is nou een soort hoofdpersoon of een hoofdfiguur uit mijn schilderij verdwenen. En is het alleen nog maar is de achtergrond zelf, het landschap zelf. De hoofdpersoon, het onderwerp. Wat ik eerst altijd hier is, en wat ik heel vaak uitlees als ik workshops jou, van hoe je vanuit een bepaalde vraagstelling, en dat is er bij Muze de opdracht, zeg maar. Dus alle deelnemers krijgen een opdracht met iets met dwang. Dus dit is gewoon echt, op elke middelbare school wordt dit hier, dat is helemaal niks spannends, maar dit is de opdracht, die studeren, die wordt hier niet formuleerd. Dan kiest als kunstenaar, dan kiest dat denken aan alle dingen die er mee te krijgen hebben. Dus gewoon een soort woordweb nemen ze het dan op middelbare school of woordspin. Dit dingetje, dat kiest ik weer op allerhande manieren oenijtingen. Dus de kerst al lang hoe trof filosoferen, want dit levert ik weer naar op. Dus daar heb ik steeds weer over dat. En de kunst is eigenlijk om wel die verbinding te houden bij dat. Dat het voor de beschouwer helder is dat waar het bij komt. Dus dat zal ik plak vinden, denk ik, bij een heel soort deelnemers van Muze. Welke keuzes maken ze, waarom maken ze die keuzes en waar komt het op een gegeven moment uit? En waarom is dat niet? En dat het op een goede manier gebeurt, tussen aanhalingstekens, wat is goed, dan wordt het nieuwsgierig. We binnen heel wijs de rij. Elke is druk om de slag. Het is wel een leuke foto, toch? Van me, mezelf en daar. Ik heb gewoon elke keer schilderen had, maar het gaat om een groei, hè? Daar sta je nooit stil. Nee, dat is... Ik ben niet meer een vrij bedrijf aan het werk, want er is wat te veel vroeger gebeurd. Maar ik ken altijd wel, hè? Maar dan ben je de beste schilder van beroep? Ik was vroeger huisschilder geweest. Okay. Niet zo heel lang hoor. Ja, ik vind iets mooi maken, daar hou ik van. Nou. Het plezier spat er vanaf. Ja, ik wil hem ook wel eens een spontaniteitsschilder, vind ik ook altijd wel leuk. Ja, dit is wel spannend, hè? Omdat mensen, ja, wie ben ik om waarheid te vertellen, maar mensen leven ze met het verstand, hè? Als je het verstand loslaten en dan met hart, dan wordt de wereld mooier van. Eigenlijk wil ik een vrijheidsschilder willen. Dat vind ik wel mooi. Precies. Vrijheidsschilder. Te gek. Ja, dat vind ik wel te gek, een vrijheidsschilder. Het is een beetje een kijkdoos-effect ook, hè? Ja. Dus dan zou je het op ooghoogte ook weer presenteren. Dat is denk ik wel het mooiste, ja. Dat je het op dezelfde hoogte zit als ik. Ja. Wat het Jude X had, is Henk Procé. De opdracht leidt hem net goed. Ja, ik vond het heel lastig, want ik ben liefhebber van het landschap. Of landschap, dat is zo zeggen. Dat is mijn favoriet. En dat is ook wat ze willen zien zeggen, dat is in handschrift. Wat? Je vindt volgens mij een moeilijke opdracht. Ja, nou weet je wat het is? Ik zat wordt in de holle van, ik mij dit graag schilderen. Daar ga ik nog al heel lang dokter om mij. Maar je wil graag dat er wat oorschrijft. En wat te denken van een fotograaf? Die viel hem Jude raar opsletten in dit lege museum. Oh, ik zou heel graag naar buiten willen. Ja, normaal als fotograaf vind ik ook een boel in mijn omgeving. Je loopt ergens tegenaan en je denkt, hier moet ik wat mee. Dus nu moet het echt vanuit ik. Ek de orenfotograaf van de groep is nog net gelukkig. Ik ben altijd een boeken aan de gang. En dan zie je daar de schilderijtjes uit de natuur.
een oorplaatsje te maken dan wat je werkelijk zegt. En dat probeer ik hier dan ik een beetje. Maar het is hier al strakker en net zo levendig. Hè? Het moet met het materiaal werken wat er is. Ja, precies. En, als je maar wel goed opschrijft straks van ik wil het wel weer in staal hebben. En dat wij weten van zo gaat hij eruit zien. Ja. Wat is klaar? Wat is het? Het is gewoon zo'n krijtje. Oh, een kritje heeft een stukje zeker. Geweldig. Wat dan? Oh ja, dat is creatief, ja. Ik heb al die fascinatie over kunst. Ik wil altijd naar een museum. En dat mocht net, dus hij had mij niet tijd voor. Dus ik heb wel zijn van misschien is het puberaal verzet was dat ik in de cultuurdoek ben. Het is wel, ontstaat toch het Sjen. We zijn jongens van het veld, plattelandsjongetjes. Dus het Sjen ontwikkelt naar het Sjen. Dat is een vogelke, daar zit het landschap en daar zit een grijze loft aan en dat en dat. Dus het Sjen is mij alles. Het Sjen houdt net op bij de natuur, het Sjen is in de kunst. Het is verwondering, wat gebeurt er? Dit is een schilderij van Thomas Oud. En dit is een schilderij uit 1930. Schilder in de Belgisch-expressionistische stijl. Thomas Oud is ben op het Amelaan. Hij heeft nooit meer waarom geweest. Naar Friesland, is in Brussel weenbleun, later in Den Haag staan. En dus die heeft niks meer met Friesland en dan zit hij in Brussel. En wat schildert hij dan? Een broertje liepaaien in een zeg maar stwarmachtige meitietsmoor. Als ik me vreemd wat ik ben, dan is ik een cosmopolitische plattelander. Ik wil net in het romantische hoekje, maar ik ben wel plattelander. En als ik ergens ben in de brood en ik zag iets moois, dan denk ik, goh, dat is mooi. Nou ja, dan keep ik het. Zo heb ik een keer 30.000 Turkse potten gekocht in Turkije, omdat ik die pan zo mooi vond. Ik wil net een stijl hebben wat ik denk, daar concentreer ik me op. Ik wil me, het eigen met me boeien, het met me verblinden, met me blij maakt. Ik heb geen behoefte om het te kennen. Dat heb ik nooit gehad. Dat is ook heel lekker. En je mag denken, als je mijn kunstwanden binnen, ik net zelf het wollen, maar dan wil je gemankeerde kunsten. Boukje is eindelijk ook onder slag. Ja, het is een aparte situatie, hè, met de camera en alle meesken. En dat viel ik gewoon heel wat in mijn lief. Ja? Maar ja, ik heb steeds het gevoel dat ik in de gaten houden word, natuurlijk. En dat is ook zo. En ja, dat zou ik nog nooit werken. Dus dat verneem ik in mijn lief. Nou ja, dat show je op die oren goed gewoon. Dan krijg ik echt zo'n gevoel van... Oh. Boukje is intussen aardig op stoom, maar Petra had nog niet. Het idee dat ze had, kon ze net uitvieren. Van de jury had ze criteria gekregen dat het vertellen van het idee net genoeg is. Ze mat wat zinlitten en de tijd rint op zijn eind. We hebben nog 10 minuten. En dan is de tijd voorbij. Sjoerd is al klaar bij zijn werk. Wat doe je nou weer? Ik moet even een mailtje sturen tussendoor. Oh, het niks maar opdracht. Nee. Sollicitatie. Oh. Nou. Wat voor... Op Schiphol. Op Schiphol? Als... Ook eens kop. Hoe gaat het, Ronnie? Nou, het was symboliek wel goed. Ja, met dan wat in die tijdsbestek. Veel druk? Ja, ik hou er niet zo van, nee. Het wordt met alles zo stil. Ik wil laatst in het paleis in Amsterdam wezen, de paleis op het Dam. Ja. Daar zie je een oude ambacht. Ja. Daar zie je nog, dat was tijd niet zo belangrijk. Stress is direct voor Jan Oorzinga. Hij wil een zwaan bouwen, maar krijgt het net kleer. En Petra knutselt in zo'n hasten wat in elkaar. In elke beperking creëert zich een mogelijkheid. Gaat groter denken. En ik denk dat dat in dit geval wel was. Ik was er nooit op gekomen inderdaad als ik met mijn camera naar buiten was gegaan. Hoe bedoelt ze casting komen zien? Niets. Dit red ik net. Nee. Nee, dat red ik niet. Eerste gedachten. Wat wil ik? Ja.
En ik kon een zwaan, maatje. Dit is mijn terrein. Ja. Waar botst het? Wat slag het net? Nou, de tiet. De tiet. Ja. Het ziet er wel lekker uit, hè? Al zeg ik het zelf. Maar het is toch wel grappig. De trein heel oren weer voorbij. De meesten hard oprijden, maar ik zie nog een paar kandidaten in de sale. De tiet is om. Ja, ik maak hem vrij de sale te verleden. Jan Materuut. En dan is de sale straks het domein van de jury. Voorzitter Saskia Bak moet azen de helft van de kandidaten naar Hoesta sturen. Het plein is eigenlijk altijd een ontmoetingsplek waar terrassen zijn, waar mensen elkaar treffen, waar je overheen gaat, waar activiteiten zijn. Nou, als je daar kunt zitten, dat is echt top. Wij staan als museum midden in de samenleving en wij willen ook een open gebouw hebben. En wij willen ook een open museum zijn. Dus mensen moeten het gevoel hebben van je kunt naar binnen kijken, maar ook je kunt naar buiten kijken. Het is eigenlijk wel gek, hè? Dan kom je zo'n hele grote zaal binnen. En het is nu nog leeg. Het is wel een bijzonder moment. Straks is het vol. Het Fries Museum wil de verhalen van Friesland vertellen. En dat is ontzettend belangrijk, want Friesland had een lange geschiedenis, had een belangrijke geschiedenis. En die geschiedenis heeft zich ook vertaald in heel veel objecten. En dat hebben wij dan, hè? Dus het erfgoed van Friesland is hier in het Fries Museum. Nou, daar kunnen wij tal van verhalen mee vertellen en dat willen wij ook. En daar hebben wij dit gebouw ook op gemaakt. Dus we zullen dat doen met zoveel mogelijk voorwerpen, maar daar komen wel filmpjes bij om het duidelijk te maken. Daar komt ervaring bij, daar komt beleving bij, daar komen spelletjes bij, daar komen teksten bij. Allerlei dingen om die voorwerpen die we laten zien ook het verhaal te kunnen laten vertellen wat ze vertellen. We hebben 1 kans. Die krijg je nooit weer. Dat is een kans uit duizenden, wou ik zeggen, maar een kans uit honderdduizenden. Want dit is nog nooit vertoond. Dat een particulier zomaar zoveel geld heeft gegeven om een museum te bouwen. Dus dat is uniek. Nou, dat is tegelijkertijd ook een hele grote opdracht. Dat moet je wel heel goed doen. En niet alleen voor dit moment. En niet alleen voor het jaar van de opening. Maar ook 10, 20, 30, 40, 50 jaar later. Ja, dat is ongelooflijk spannend. En ik ben daar nu ook wel aan toe, want ik heb nu zoiets van, het wordt tijd dat hier kunstwerken gaan hangen. Het is alsof je vrienden weer binnen moeten komen, zeg maar. Hè? Het gebouw moet gevuld worden met dingen om te bekijken, om te zien. Nou ja, de muziekkunstenaars dragen daar gelukkig al aan bij, dus dat is hartstikke leuk. Hij weet al hoe een vogel eruit zag. Dat is al een hele grote prestatie. De jury boegt hem over de opbrengst van Joert. En ik in de kracht van het beeld, hoe figuratief dan ik, hè, hoe braaf dan ik, is toch weer heel sterk. Ja. Bloed biedt de brave kant het meest. Hij heeft hier de studentenkamer van zijn zoon getekend. Maar er gebeurt niks. Die verrast me te min en volg het net volle taar en ik zal hier net voluit komen. Ik ben heel echt heel enthousiast door. Ja. Het is gewoon hartstikke leuk. Ik word er vrolijk van als ik er naar zag. Precies, en op het laatst ineens zei hij van er moest wat energie in. Er komt dit en dit is echt prachtig. De minimale middels, maar toch goed, hè? Ja, dus heel veel inzicht. Het is toch het idee op het allereerste moment in 20 minuten. En het ik hier komt wel heel duidelijk in voor. Ik vind het wel nieuwsgierig, want ik het niet echt zie zo en het werkt zodat het ons kleuren is. Ik vind het wel nieuwsgierig. Ik was zeer enthousiast over de creativiteit waarmee hij dit opgelost heeft. Hè? Dat is ontzettend leuk en dan ook weer helemaal goed. Even niet heel erg misschien het thema, ik hier, ja, het is weer eten, een bord, maar ja. Hij heeft het wel gedaan met het materiaal wat ik hier voor heb in gesprek. Dus dat vind ik. We binnen om de eindkamer van deze dag. Een spannende dag. De jury heeft krek je werk beoordeeld. En zal daarbij ik jongen hebben naar het werk wat je hem de vrienden keer meenam hè. Je bent nou indeeld in 4 groepen. Want je bent nou nog maar 20 man sterk. Maar de helft gaat aan naar huis en de helft bloot bij huis. Ik jou het wit aan juryvoorzitter Saskia Bak. Ja, voor ons was het ook een hele spannende dag.
En wij vonden het ontzettend moeilijk om te jureren. We hebben er ook heel lang over gedaan, dat hebben jullie gemerkt. En het was ook een hartstikke moeilijke opdracht die jullie gekregen hebben. Want je zit hier de hele middag. Je hebt het materiaal gekregen wat hier is. En verder kan je helemaal niks. En een aantal van jullie werkt in materiaal wat heel specifiek is. En dan moet je het maar doen met wat je hier hebt. Daar hebben wij als jury ook heel erg naar gekeken. Maar uiteindelijk waren er 5 mensen van wie wij overtuigd waren van hun werk. Er waren 5 mensen van wie wij zoiets hadden, die hebben een heel goed idee gehad. Die hebben de opdracht heel goed opgevat en die hebben dat ook op een mooie manier, op een overtuigende manier aan ons gepresenteerd. Zodat wij het gevoel hebben van, oké, dit kunstwerk gaan we krijgen. En die 5 mensen, die staan in groep 1. Maar er waren ook 5 mensen van wie wij zoiets hadden. Ja, zowel in de uitvoering als in de presentatie van het idee, ons in de opvatting van de opdracht vonden we het niet scherp. En die mensen die staan in groep 2. Dan staan jullie hier met z'n 10. En over jullie 10 waren we heel erg aan het twijfelen. Een aantal van jullie gold lastig materiaal, moeilijk. Hoe ga je die opdracht vertalen? Een aantal van jullie gold kunnen heel goed schilderen, heel goed werken. Maar wat krijgen we nou eigenlijk voor kunstwerk te zien? Hoe pak je een nieuwe opdracht op? Hoe pak je een nieuwe opgave op? Dus wij vonden het ontzettend moeilijk. Dus we hebben heel erg lang met elkaar gesproken over de werken van jullie team. Maar uiteindelijk hebben we besloten dat groep 3 gaat niet door. En dat betekent dat groep 4 en groep 1 bij ons blijven. Die zullen we oren die de kandidaten. En je gaat huis. Met 10 kandidaten doeken we orenwieken de depot zien en zullen we de slag met het verliezen. Mijn haren geven verder op wij naar het Fries Museum. Dit weer Muze, bedankt voor het zien en graag moet orenwieken.